belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Curaçao zijn sinds gisteren meer dan 10.000 mensen besmet met het COVID-virus. Er werden gisteren meer dan 3.650 testen gedaan en daaruit bleek dat 1.065 mensen positief waren besmet. Daarmee is het totale aantal besmettingen op 10.801 gekomen. Er liggen 40 mensen in het ziekenhuis met COVID, waarvan 15 op de intensive care. Omdat de druk op het ziekenhuis toeneemt, heeft het CMC besloten dat voortaan alleen maar 1 bezoeker per patiënt is toegestaan. Die kan alleen maar tussen 5 uur 's middags en 7 uur 's avonds komen. Mensen onder de 18 mogen geen patiënten bezoeken. Een ernstig ongeluk gisteren bij Groteberg toen een volgeladen vrachtwagen tegen een bus vol met toeristen reed. Verschillende toeristen zijn daarbij gewond geraakt en moesten worden opgenomen in het ziekenhuis. Het gaat om mensen die Curaçao bezochten op een cruiseschip. Ze kunnen dus niet verder met de trip, maar moeten voorlopig op Curaçao blijven. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 di già luna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno servicio nang of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Een groep lokale ondernemers is er verantwoordelijk voor dat er afgelopen zondag bij Fuik sprake was van een grote agglomeratie. De booteigenaren brachten jongeren tegen betaling naar Fuik, waar ze konden dansen, zwemmen en genieten van de zon. Er was te weinig mankracht om iedereen weg te halen en daarom heeft de kustwacht alle nummers van de boten opgeschreven. Op dit moment wordt overleg met de maritieme autoriteiten, de politie en de Stichting Belasting Accountantsbureau. De booteigenaren kunnen een boete verwachten en waar mogelijk ook een naslag van de belasting. Hoofd van de Economische Inspectie, Ronnie Cornelis, heeft gisteren uitleg gegeven over de arrestatie van Bert Evers, eigenaar van Zanzibar. Daar vond afgelopen zondag controles plaats en volgens Cornelis zou Evers die controle hebben proberen te dwarsbomen. Daarom is hij gearresteerd, aldus Cornelis. Volgens hem heeft de Economische Inspectie niet Zanzibar gesloten. Dat de eigenaren zeggen dat dat wel is gebeurd, noemt Cornelis onzin van de bovenste plank. Sinds het begin van de coronapandemie zijn er maatregelen ingevoerd op Curaçao. De overheid wil dat mensen zich aan de regels houden. Wie dat niet doet, krijgt een proces verbaal. Volgens officier van justitie Giano Scoop zijn er al 1276 processen verbaal uitgeschreven. Het Openbaar Ministerie heeft in 884 gevallen aangegeven dat het om goedgekeurde processen verbaal gaat. Mensen krijgen een boete thuisgestuurd en sommige mensen hebben al betaald. In totaal is er een bedrag van 76.500 gulden binnengekomen, aldus Koop.
Sinds de feestdagen is er op Curaçao flink gefieverd. Dat betekent dat bestuurders van motoren en auto's bij elkaar komen en dan flink de motoren laten ronken. Dat trekt vaak veel publiek, maar dat is nu verboden vanwege de coronamaatregelen. De politie laat vandaag in Extra weten dat ze op zoek zijn naar beelden van mensen die verantwoordelijk zijn voor het fieveren. Op die manier kunnen de eigenaren van de motoren en auto's een boete krijgen of kunnen de voertuigen in beslag worden genomen. Bij een gasexplosie in een bakkerij is gisteren een gewonde gevallen. Het gaat om de panaderia op het Molenplein. Na onderzoek van de politie en de brandweer bleek dat er een gasbom is ontploft. De persoon is direct naar het ziekenhuis gebracht en er wordt verder onderzoek gedaan naar de ontploffing. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.